Mijn naam is Elise. Ik ben 28 jaar oud. Ik woon in Amsterdam, maar mijn hart woont niet bij mij. Elke ochtend voelt hetzelfde. Een lange dag die ik niet gekozen heb. Mijn telefoon gaat steeds af. Het is mijn moeder. Ze belt nooit om te vragen of ik blij ben. Ze belt alleen om mij te vertellen hoe ik moet leven. Vandaag schreef ze: Elise, denk aan het grote feest morgenavond. Er komen veel belangrijke mensen. Je moet er perfect uitzien. Je vader wil je weer aan Daan voorstellen. Ik staarde naar het bericht en sloot mijn ogen. Ik wilde schreeuwen. Zacht fluisterde ik: waarom laten ze mij niet gewoon ademen? Ik had alles wat geld kan kopen: kleren, een groot appartement, een auto. Maar niemand vroeg wat ik echt wilde. Mijn ouders bezitten meerdere hotels in heel Amsterdam. De mensen noemen hen succesvol. Ik noem hen vreemden. Zij denken dat liefde controle betekent. Zij denken dat macht rust betekent. Maar ik heb gezien hoe eenzaam ze zijn. Ze lachten nooit samen. Ze praten met elkaar als zakenpartners. Dat leven wilde ik niet. Mijn moeder zei dat Daan de perfecte man voor mij is. Hij was rijk, beleefd en uit een goede familie. Maar als ik met hem sprak, voelde ik me leeg. Hij praatte alleen over zichzelf, over zijn nieuwe auto, zijn volgende deal, zijn volgende reis. Een keer zei ik tegen hem: ik houd van simpele dingen. Hij glimlachte en zei: dat vergeet je zodra je alles hebt. Op dat moment brak er iets in mij. Ik wilde niet alles. Ik wilde alleen rust. Die nacht kon ik niet slapen. De woorden van mijn ouders lieten mij niet los. Later zul je ons danken. Maar wat als ik dat nooit doe? Wat als ik mijzelf verlies alleen om hen te plezieren? Ik zat bij het raam en keek naar de lichten van de stad. Amsterdam leek levend, maar in mij was alles dood. Toen kwam er een kleine gedachte. Hij was een beetje wild, een beetje gek. Maar hij liet mij lachen voor het eerst die dag. Ik fluisterde: misschien verras ik ze dit keer. De volgende ochtend keek ik in de spiegel. Mijn ogen zagen moe uit. Maar er was iets nieuws in hen. Moed. Zacht zei ik: ik leef niet langer als een marionet. Mijn huishoudster kwam binnen en zei: mevrouw, uw moeder heeft weer gebeld. Ik glimlachte: zeg haar dat ik bezig ben. Ze keek geschokt naar mij. Niemand had zoiets ooit tegen mijn moeder gezegd. De hele dag dacht ik over mijn plan na. Ik wist niet hoe ik het zou doen. Ik wist alleen dat ik iemand nodig had die mij helpt. Geen vriend, niet Daan, iemand anders. Iemand die mijn naam niet belangrijk vindt. Mijn geld niet belangrijk vindt. Ik wilde iemand die mij als mens ziet, niet als prijs. Ik wist niet waar ik zo iemand kon vinden. Maar ik voelde iets dat mij naar buiten trok. 'S avonds ging ik naar het park, dicht bij mijn woning. Ik ging op een bank zitten en keek naar de mensen. Gezinnen lachten samen, stellen hielden elkaars hand vast. Een zachte pijn stak door mijn hart. Krijg ik dat ooit? Fluisterde ik. Toen zag ik een man alleen bij de fontein zitten. Zijn kleren waren oud. Zijn handen zagen ruw uit. Maar op zijn gezicht lag rust. Een rust die ik thuis niet kende. Hij zag vredig uit. Alsof de wereld hem niets kon doen. Ik weet niet waarom, maar mijn voeten brachten mij naar hem. Hij keek op. Onze blikken kruisten elkaar. Mijn hart ging sneller kloppen. Ik voelde geen angst. Alleen nieuwsgierigheid. Een moment leek de tijd stil te staan. Hij wachtte tot ik iets zei. Uiteindelijk zei ik: sorry, ik heb uw hulp nodig. Hij keek verbaasd. Mijn hulp? Ik knikte. Ja, morgenavond.
Ik heb u nodig op een feest. Ik betaal u. Hij fronste. U wilt dat ik naar een feest kom? Ik knikte weer. Als mijn vriend, slechts voor 1 avond. Hij knipperde verrast. Toen verscheen er een kleine glimlach op zijn gezicht. Meent u dat? Ik knikte. Ja. Hij keek naar de grond en weer naar mij. Waarom ik? Ik zei zacht. Omdat u mijn wereld niet kent. Hij keek lang in mijn ogen. Toen zei hij. Goed. Als u zeker weet dat ik dat kan. Ik kon het haast niet geloven. Dank u, fluisterde ik. Hij glimlachte zwak. Ik hoop dat u weet wat u doet. Ik zei, ik weet het niet, maar voor het eerst wil ik mijn eigen fout kiezen. Hij lachte zacht. Dan zien we elkaar morgen. Ik knikte. Kom om 6 uur naar mij. Ik laat u ophalen. Hij zei, ik heet Adam. Ik glimlachte. Elise. Toen ik naar huis liep, voelde mijn hart vreemd. Jarenlang had ik elke regel gevolgd, maar vandaag brak ik er één. En dat voelde goed. Ik keek naar de hemel boven Amsterdam en fluisterde. Deze keer leef ik voor mij. Ik wist niet dat dit kleine plan mijn hele leven zou veranderen. Op de dag van het feest maakte ik mij klaar alsof ik naar mijn eigen executie ging. Mijn jurk was een zijden nachtmerrie van witte stof, gekozen door mijn moeder. Ik haatte hoe hij zo makkelijk langs mijn lichaam gleed, alsof hij daar recht op had. Maar ik droeg hem toch. Het was mijn laatste buiging voor haar regels. Precies om 6 uur stond Adam beneden op straat. Een pak zo ouderwets dat het bijna weer modern leek. Hij had zijn stropdas scheef geknoopt. Ik moest glimlachen toen ik hem door het raam zag. Hij stapte in de auto en ik merkte dat mijn handen trilden. Hallo, zei ik toen hij naast mij ging zitten. Hij rook naar frisse lucht en iets bitters dat ik thuis niet kende. Hallo, Elise, zei hij. We reden weg. Buiten gleed de stad voorbij, een zee van licht en beweging. In de auto was het stil, alsof iemand de wereld even op pauze zette. Adam vouwde zijn handen op zijn knieën. Af en toe keek hij naar buiten. Meestal staarde hij tussen ons, alsof een draad ons bond en wegduwde. Ik had bedacht hoe ik kon uitleggen wie hij straks ontmoet en welke leugens hij moest vertellen. Maar toen ik hem aankeek, zag ik hoe weinig het hem kon schelen. Hij was de eerste mens die niet probeerde winst uit mijn nabijheid te halen. Misschien beeldde ik het me in, maar ik hield me eraan vast als een boei. Wil je weten waar we heen gaan? Vroeg ik. Adam haalde zijn schouders op. U zegt het me vast wel. Een hotel. Eén van die hotels die van mijn familie zijn. Mijn ouders geven daar een feest. Ik pauzeerde kort. Veel mensen die alles hebben maar niets voelen. Hij knikte zonder oordeel in zijn blik. En moet ik daar iemand spelen? Mijn vriend. Het woord smaakte ruw op mijn tong. Het wordt zwaar, vrees ik. Adam keek me aan, dit keer echt. Zijn bruine ogen waren donkerder dan de nacht buiten. Het stoort me niet, zei hij zacht. Jou? Ik zweeg. Het was waar. Dit alles maakte mij kapot. In de lobby van het hotel hing de geur van parfum en gepolijst marmer. Mijn moeder stond direct achter de balie en bekeek Adam van top tot teen. Haar lippen trokken in een glimlach zo koel als glas. Elise, lieverd. Haar stem klonk geoefend zacht. En dit moet... Ik haalde adem en zei... Adam Fisher, hij is mijn vriend. Mijn moeder trok 1 wenkbrauw op. Adam boog zich stijfjes. Aangenaam u te ontmoeten, zei hij. Ze keek hem opnieuw aan, daarna mij. Je smaak is veranderd, schat, zei ze mierzoet. Ik glimlachte en zei niets. In de zaal dromden de gasten al rond een buffet van piepkleine hapjes en te veel champagne. Mijn vader verscheen als een generaal, altijd een hoofd langer dan de rest.
Zijn blik was tegelijk trots en wantrouwig. Elise? Zijn stem was een waarschuwing in fluweel. Papa, ik moet je iemand voorstellen. Ik bleef koppig staan. Kom je, Adam? Hij knikte en volgde me. Iedereen keek naar Adam, sommigen nieuwsgierig, anderen met de afkeer die men bewaart voor buitenstaanders. Ik zag hoe zijn schouders iets rechter werden. Mijn vader schudde Adams hand zo stevig dat het op een proef leek. Adam trok niet terug. Hij glimlachte, dat soort glimlach waar geen spoor onzekerheid achter zit. En wat doet u, meneer Fisher? Mijn vader sprak alsof hij Adam direct wilde ontwarren en rangschikken. Ik werk als hovenier, zei Adam rustig. Enkele hoofden draaiden onze kant op. Ik zag een bijna onzichtbare trek door mijn moeder gaan. Interessant! En hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Ik had me voorbereid, maar ik wist dat elke leugen hier een vonk op tapijt was. Tijdens het hardlopen in het park, zei ik. Adam kent veel van planten. Een lach uit de achtergrond, zacht maar scherp. Ik herkende de stem van Daan, die 2 stappen achter ons stond, nonchalant onze kant opgedraaid. Je verrast me, Elise, zei hij terwijl hij zijn kin raakte, alsof hij een nieuw mens zag. Dat was de bedoeling, antwoordde ik, en de kou in mijn stem verraste zelfs mij. We liepen verder de zaal in. Ik stelde Adam voor aan een paar oude vrienden, die me aankeken alsof ik een huisdier had meegenomen. Niemand vroeg Adam wat hij dacht. Ze vroegen naar zijn afkomst, alsof hij een meubelstuk met papieren was. Hij beantwoordde alles. Rustig, helder, soms met een ironie die alleen ik leek te horen. Ik merkte hoe zijn hand steeds even mijn elleboog raakte, alsof hij mij wilde laten voelen dat ik niet alleen was. Later, na 3 glazen champagne, stonden we aan de rand van de zaal. Adam boog zich naar mij toe en fluisterde. Wat willen ze van jou? Ik wist direct wie hij bedoelde. Mijn ouders. Het hele gezelschap. De stem die mij heeft opgevoed. Dat ik me aanpas. Dat ik perfect ben. En dat ik hen trots maak. Maar niet op mijn eigen manier. Adam knikte begripvol. Zie jij jezelf daartussen staan? Hij wees naar de gasten. Het gouden licht droop uit de lampen. De stemmen zoemden. Iedereen zei hetzelfde, alleen in andere kleuren. Ik schudde mijn hoofd. Nooit. We stonden lang zwijgend daar. Ik keek naar de mensen om ons heen. Ze lachten. Hun gezichten waren bijna gelijk. Hun gebaren herhaalden zich als in een slecht toneelstuk. Ik had ze zo vaak gezien dat ik elk moment zelf zo kon worden. Adams ogen bleven op mij rusten. Weet je dat je ook zonder dit alles al genoeg bent? Zijn woorden waren zo zacht dat ik ze bijna niet hoorde. Ik slikte. Het was de eerste keer dat iemand dat tegen mij dacht te zeggen. Ik sloot mijn ogen en wenste even dat de tijd stil bleef staan. Dat niemand ons zou scheiden, niemand mij zou terughalen. Ik was vergeten hoe hoop voelt. Tegelijk maakte hoop mij bang. In mijn familie is hoop een ander woord voor pijn. Adam en ik verlieten het feest eerder dan gepland. Ik had niets aangekondigd. Ik pakte gewoon zijn hand en we liepen weg. Buiten was de lucht snijdend koud, maar toch schoon, alsof iets mij voor het eerst wast. We liepen zwijgend naast elkaar. In de PC-hoofdstraat glansden de etalages, maar ik zag ze amper. Pas bij de oever van de Amstel bleef Adam staan. Het water was zwart en stil. Alleen de stadslichten braken erop als gespleten goud. Wil je echt terug? Vroeg hij plots. Ik wist geen antwoord. De waarheid was, ik wist het niet. Ik wilde nooit terug,
maar ik had geen plan om buiten mijn glazen kooi te leven. Ik had geleerd mijn zwakke plekken te verbergen. Gevoelens moesten in een kokon tot ze stikten. Ik weet niet hoe dat moet, gaf ik toe. Adam stak zijn handen in zijn zakken. Ik ook niet. Hij glimlachte scheef. Maar ik weet hoe vreemd zijn voelt. Dat helpt vaak al. Hij vroeg niet om geld. Hij wilde geen uitleg. We stonden daar en luisterden naar elkaars adem en het zachte zoemen van de stad. Ik dacht aan mijn kindertijd. Aan de kamer met witte behang, gekozen door mijn moeder. Aan middagen op de bank terwijl zij in conference calls zat. Aan feesten waar ik champagne uit een waterglas moest drinken, omdat het chique leek. En nu was ik nog steeds het meisje dat ergens bij hoorde, zonder erbij te horen. Je bent anders dan de rest, zei Adam ineens. Misschien hoor je nergens bij. Misschien is dat oké. Ik lachte. Voor het eerst klonk het echt. We bleven nog even bij het water. Later bracht Adam me naar huis. We namen afscheid bij de deur, geen kus. Hij hield alleen mijn hand vast, bang om het contact te verliezen. In de lift omhoog was ik alleen. Ik wachtte op spijt. Dat ik mijn ouders zou bellen en braaf terugkrabbel. Maar er kwam niets. Ik voelde me normaal. Misschien zelfs opgelucht. Alsof ik na jaren eindelijk gewoon mocht bestaan. Die nacht sliep ik niet. Ik zat aan de keukentafel, dronk lauwe thee en luisterde naar muziek die ik vroeger stiekem via oortjes draaide. Muziek die mijn moeder lawaai noemde. Ik lachte zacht. Elk geluid wekte iets dat lang verstopt zat. Ik stuurde Adam een bericht. Dank je dat je mee was. Zijn antwoord kwam direct. Bijna absurd snel. Graag gedaan. Als je weer iemand nodig hebt, laat het weten. Ook als je niemand nodig hebt. Ik las de regels opnieuw. Toen typte ik. Zien we elkaar morgen? Zonder pak, zonder rol. Ik drukte op verzenden en schrok even van mezelf. Wie was ik dat ik ineens iets wilde? Dat ik iemand om iets vroeg? Adam schreef. Ja, zeg maar waar. Ik heb tijd. De volgende dag droeg ik geen nette blouse en hakken, maar mijn oudste spijkerbroek en een t-shirt dat eigenlijk een pyjama was. Het voelde heerlijk. Ik trok een trui aan en liep naar het park. Adam zat al op een bank. Hij droeg een versleten leren jas en een dikke sjaal. Naast hem stond een kartonnen beker koffie. Toen hij me zag, stond hij op en zwaaide. Het was het normaalste, mooiste gevoel ter wereld. We slenterden door het park. Ik vertelde over het feest, de gasten, de maskers die in mijn familie normaal heten. Adam luisterde. Soms knikte hij of stelde een vraag, meestal liet hij me praten tot de woorden stopten. Op een gegeven moment gingen we op de kademuur zitten. De zon hing laag. Mijn gezicht werd gevoelloos van de kou. Praat je liever met mensen die je begrijpen? Vroeg ik. Adam schudde zijn hoofd. Mensen die me begrijpen zeggen steeds hetzelfde. Dat verveelt. Ik glimlachte. We zeiden niets meer. Het was een prettig, eerlijk zwijgen. Ik keek over het water en stelde me voor hoe alles wat mijn ouders voor mij hadden gepland, gewoon met de stroom wegdreef. 'S Avonds namen we afscheid bij de parkpoort. Adam vroeg niet of we elkaar weer zouden zien. Ik moest lachen. Hij wist het gewoon. En ik wist het ook. Thuis wachtte nog een belletje van mijn moeder. Ik nam niet op. En nog één. Ik liet het overgaan tot het scherm donker werd. Tientallen berichten. Allemaal leken ze boos, teleurgesteld, dreigend. Het laatste bericht bestond uit 1 woord. Alsjeblieft. Mijn duim zweefde boven het scherm. Ik wist hoe het spel verder ging. Eerst dreigen, dan smeken. Mijn moeder beheerste dat perfect.
Toch voelde ik een steek toen ik het bericht opnieuw las. Ze mocht alles van mij vragen, maar niet dat ik mezelf opgeef. Niet meer. Ik antwoordde niet. In plaats daarvan deed ik het raam open, alsof frisse lucht echt kon helpen. Beneden reed een auto met open ramen. Harde muziek stroomde omhoog. Mensen lachten op straat, ook al was het maandag. Ik had altijd gedacht dat het echte leven later begon. Na een diploma, een baan, een bruiloft. Maar deze mensen leken gewoon te leven, alsof ze nooit een contract hadden getekend dat hen tot meer veroordeelde. Die nacht droomde ik vreemde dingen. Mijn ouders zaten op een bank en droegen maskers van dun, doorzichtig plastic. Ze zeiden niets, maar hun ogen volgden mij door de kamer. Ik probeerde te vluchten, maar elke keer dat ik een deur opendeed, stond Adam daar. Als zijn jongere, kwetsbare zelf. Ik stak mijn hand naar hem uit, maar hij week terug. Uiteindelijk zaten we naast elkaar op de kademuur, keken naar het water en wisten niet welke stroom ons zou meenemen. De volgende ochtend was mijn hoofd leeg. Ik zette koffie, ging aan de keukentafel zitten en wachtte. Waarop? Op moed, op honger, op een nieuw idee. Op een moment trok ik schoenen aan en ging naar buiten. Ik liep door de straten tot ik in een tweede café belandde en daar bleef. Ik voelde mijn telefoon in mijn zak, zo aanwezig als een tweede hartslag. Toen ik het eindelijk pakte, stonden er nog 5 berichten van mijn moeder. Geen daarvan las ik uit. Ik opende een lege chat en schreef aan Adam: "Heb je vandaag tijd?" Zijn antwoord kwam binnen 1 minuut. "Waar wil je heen?" Ik dacht even en typte: "Verras me, even later, om 13 uur bij het raam van Artis. Ik neem iets mee." Dat was alles. Geen onnodige smiley, geen extra uitleg. Ik legde de telefoon weg en voelde me alsof ik net een enkele reis had gekocht. Om 1:05 stond ik op de afspraak. De zon hing scheef. Voor het aquarium krioelden halve gezinnen met buggies en felgekleurde jassen. Adam wachtte al, met een papieren zak in zijn hand, een spijkerbroek, veterschoenen en een open overhemd over zijn t-shirt. Hij zwaaide en grijnsde. Het was een andere glimlach dan gisteren. Opener, rustiger. Ik voelde dat hij zonder woorden begreep wat ik nodig had. Ik zei: "Hoi." En hij duwde de zak zonder een woord in mijn hand. Erin zaten 2 deuners, nog warm, met pittige saus en een klein blikje bier. "Ontbijt," zei hij. Ik lachte en de saus droop over mijn vingers. We zaten zwijgend op de bank en keken naar het verkeer. Toen zei Adam: "Je hoeft hun niets meer te bewijzen." Ik keek niet weg. Maar ik zei ook niets. Ik had geen enkel weerwoord. Na een poosje vroeg ik: "Hoe zit het met jouw familie?" Hij rolde licht met zijn ogen. "Lang verhaal. Ik woon al mijn hele leven alleen. Niemand kent mij echt, behalve mijn zieke oma." Hij keek langs mij heen, alsof hij patronen in de bakstenen zocht. "Heb je nooit willen horen bij iemand?" vroeg ik zacht. Adam glimlachte. "Natuurlijk wel. Maar op een dag zag ik: het is makkelijker vreemd te zijn dan jezelf kwijt te raken." We praten lange tijd niet meer. Toch voelde de stilte nu anders. Ze was een ruimte waarin iets kon groeien in plaats van breken. Later slenterden we door de jungle van de stad, aten ijs staand en keken naar haaien in het aquarium. Ik vroeg me af hoe het is om elke dag hetzelfde blauwe water te zien en toch vrij te zijn van verwachtingen. Mijn moeder zou hebben gezegd: "Haaien moeten blijven zwemmen, anders sterven ze aan hun eigen stilstand." Ik dacht juist: misschien is stilstand alleen een ander woord voor rust. Toen we 's avonds op een kruispunt stonden, vroeg Adam: "Doe je morgen weer wat zij willen?"
Ik schudde mijn hoofd. Ik weet het nog niet. Hij keek me lang aan. Je ziet er moe uit, zei hij. Ben ik ook, gaf ik toe. Toen pakte hij mijn hand. Voor het eerst niet uit beleefdheid, maar uit een gewoon gevoel. De warmte van zijn vingers verraste me. Als je wilt, laat het maar weten. Dat was alles wat hij zei. Ik ging naar huis en deed geen lamp aan. Ik ging bij het open raam zitten, luisterde naar de geluiden beneden en voelde hoe mijn hart langzaam, heel langzaam rustiger werd. Mijn moeder appte weer. Deze keer belde ze zelfs. Ik liet het overgaan. Ze zou niet opgeven, maar voor het eerst voelde ik dat mijn stem harder kon zijn dan de hare. Ik pakte een vel papier en maakte een lijst. Geen taken. Maar wat ik echt wil. Gewoon leven. Minder liegen. Adam terugzien. Ooit niet meer vreemd zijn in mijn eigen leven. Ik legde de lijst op tafel en wist, dit was de eerste stap. Ik had nooit gedacht dat de volgende dag alles kon breken, maar zo ging het. Het begon onschuldig. Ik liep door de stad omdat ik na weken weer naar de kapper wilde. Ik wilde gewoon voelen hoe verandering smaakt. Ik liep langs winkels en maakte selfies in de ruiten. Daarna kocht ik een koffie, te duur en te zoet. Mijn telefoon trilde voortdurend, maar ik negeerde hem. Ik wist dat het mijn moeder was. Vandaag zou ik niet opnemen. Rond de middag stuurde Adam. Ben in de buurt. Zin in een wandeling? 5 minuten later stonden we bij de oude markthal. Adam wachtte al, met een tas zo vol dat hij bijna scheurde. Ik lachte en vroeg, weer voor je oma? Hij grijnsde en hief de tas op, alsof er goud in zat. Ze eet alleen brood van deze bakker, waarschijnlijk om me te plagen. We liepen samen door smalle straten en praten over onbelangrijke dingen. In mijn hoofd draaiden gedachten rond als de vissen van gisteren. Ik wilde Adam vragen of hij vaak aan mij denkt of gewoon gezelschap zoekt. Ik durfde niet, bang voor een antwoord dat pijn zou doen. Bij een kruising stopten we omdat het licht op rood stond. Adam keek me aan. Hij draaide zich helemaal naar mij, ernstig. Ik wil je iets vertellen, zei hij. Oké? Hij begon, maar een bestelwagen reed voorbij en sneed zijn woorden af. Toen het lawaai weg was, was het moment ook verdwenen. Hij schudde zijn hoofd, glimlachte en zei, niet zo belangrijk. Ik liet het zo. We liepen verder en belanden in een café dat aanvoelde als een woonkamer. Adam bestelde thee voor zijn oma en een koffie voor zichzelf. Ik nam warme chocolademelk, omdat alles wat mijn moeder gênant vindt vandaag mag. We zaten bij het raam en keken hoe mensen voorbij liepen. Adam vertelde over school. De kleinste zijn, vechten, nooit laten zien wat hij wilde. Ik herkende mezelf daarin en na een uur moesten we gaan. De oma van Adam wachtte en ik wilde hem niet ophouden. We namen afscheid voor het café, maar deze keer kuste hij mijn wang, kort en stevig. Ik voelde de plek nog toen ik naar huis liep. Terwijl ik de deur opende, ging mijn telefoon. Ik wilde niet opnemen, maar het nummer was onbekend. Ik nam toch op. Het was Daan. Hij klonk alsof hij op een spijker beet. Elise, we moeten praten. Ik denk het niet, Daan. Zijn stem werd harder, alsof hij een megafoon slikte. Je hebt een probleem en het heet Adam Fischer. Het werd meteen koud in mij. Mijn hand trilde rond de telefoon. Waar heb je het over? Je weet niets van hem. Hij pauzeerde en zei, hij is niet wie jij denkt. Ik wilde ophangen, maar ik hoorde Daan hijgen. Hij heeft in de gevangenis gezeten voor fraude en diefstal. Is je nieuwe vriend daar trots op? Of weet je dat niet eens? Mijn maag draaide om. Ik wilde tegen Daan schreeuwen, maar mijn stem faalde.
Ik geloof er niets van, fluisterde ik. Je praat onzin. Daan lachte kort en bitter. Vraag het hem. Misschien vertelt hij het je wel. Hij hing op. Ik staarde naar mijn telefoon en wist niet of ik moest schreeuwen of huilen. Automatisch liep ik naar de badkamer, sloot de deur en ging op de vloer zitten. Het felle wit van de tegels deed pijn aan mijn ogen. Ik dacht aan Adam, aan de lichtheid tussen ons en aan wat nu als glas tussen ons stond. Ik typte hem. Kunnen we elkaar zien? Nu? Zijn antwoord kwam. Zeker. Waar? Ik stuurde hem mijn adres. Een half uur later ging de bel. Adam stond in het portaal. Toen ik opende, wist ik dat ik hem toch wilde zien, wat Daan ook gezegd had. Wat is er? Vroeg Adam direct alert. Ik liet hem binnen. Hij keek niet rond. Hij ging gewoon aan de keukentafel zitten en wachtte. Ik ging tegenover hem zitten. Ik moet je iets vragen, begon ik. En ik wil dat je eerlijk bent. Hij knikte. Heb je in de gevangenis gezeten? Een korte trek ging over zijn gezicht. Toen zei hij: Ja. Het werd zwart voor mijn ogen. Ik had verwacht dat hij zou lachen en alles wegwuiven. Maar nu wist ik dat het waar was. Waarom heb je niets gezegd? Adam keek naar zijn handen, alsof die het echte probleem waren. Ik wilde dat je me eerst als mens zag. Niet als dat wat anderen in mij zien. Ik wist niet wat ik moest zeggen. Hij ging verder. Ik heb domme dingen gedaan. Het was niet zoals zij het vertellen. Maar het was ook niet beter. Ik zag dat hij alles zou vertellen als ik vroeg. Maar ik wist niet wat ik moest vragen. Ben je gevaarlijk? Fluisterde ik. Hij schudde krachtig zijn hoofd. Nee, ik wilde niemand pijn doen. Het is gewoon gebeurd. Een ketting van bange en domme keuzes. Er was dat moment waarin ik tegenover Adam zat, alles wist en toch niets wist. Het was alsof het leven ineens dubbel zo moeilijk en dubbel zo echt werd. Ik stond op en liep naar het raam, bang dat hij mijn blik niet kon dragen of ik de zijne. Beneden liepen voorbijgangers. Niemand had tijd of zin stil te staan. Ik dacht, waarschijnlijk zien ze alleen het oppervlak, elke dag opnieuw. En misschien ben ik nog het ergst. Ik had altijd gedacht dat ik door dingen heen kon kijken, maar nu was er een leegte die mij angst aanjoeg. Wil je dat ik ga? Vroeg Adam. Zijn stem was ineens zo voorzichtig als ik nog nooit had gehoord. Ik schudde mijn hoofd. Ik wilde dat hij bleef, ook al had ik er geen woord voor. Hij kwam naast me bij het raam staan, heel dicht, zo dichtbij dat ik zijn adem op mijn wang voelde. Je mag alles vragen, zei Adam, als je wilt. Ik deed even helemaal niets. Toen vroeg ik, hoe lang? Hij haalde zijn schouders op, alsof het een triest verhaal was dat hij al 1000 keer had verteld om het ooit te vergeten. 4 jaar, 2 jaar daarvan in jeugdgevangenis. Ik sloeg door, verloor in 1 nacht alles en dacht dat ik het terug kon pakken op een manier die nergens op sloeg. Ik keek hem aan en wilde geloven dat het echt voorbij was. Maar er zat nog iets, een trek, een schaduw op zijn gezicht, alsof hij een deel verzweeg. Wat was zo erg dat je dit deed? Hij glimlachte scheef. Een vrouw, of beter, wat ik in haar zag. Ik zette alles op het spel voor haar en stond uiteindelijk alleen. Ik dacht dat dit ook mijn verhaal kon zijn. Alleen waren mijn domheden onzichtbaarder. Ik had nog nooit alles voor iemand gewaagd. Ik wist niet eens hoe dat moet. Adam leunde tegen het raamkozijn en keek naar het verkeer alsof het een aquarium zonder glas was. Daarna had ik geen zin meer om iets te bewijzen. Ik wilde alleen dat iemand geloofde dat ik meer ben dan wat ergens op papier staat. Ik keek hem aan. Hij sprak de waarheid,
Misschien vertelde hij dit voor het eerst, niet alleen aan mij, maar aan iemand überhaupt. Ik wist niet hoe ik moest reageren. Ik stelde me voor hoe mijn moeder er nu uit zou zien. Hand voor haar mond, bleek van schrik. Telefoon al in de lucht om het drama door te bellen. Ik dacht eraan hoe weinig haar mening nu woog. Ik vroeg: ben je sindsdien een ander mens? Hij glimlachte, open, maar bijna verdrietig. Ik ben allebei, de jongen van toen en de man die nooit terug wil. We zaten lang zwijgend naast elkaar. Buiten werd het donker en de ramen spiegelden onze gezichten als een dubbel leven. Ik wist dat ik hem ooit moest wegsturen of vasthouden, maar ik had geen idee hoe dat moest. Adam stond op en trok zijn overhemd recht, alsof hij klaar moest zijn voor een kantoorgesprek. Ik ga nu, zei hij. Als je niet wilt dat ik blijf. Hij pakte zijn jas en liep langzaam naar de deur zonder haast. Ik bleef bij het raam staan en dacht: nu of nooit. Adam, riep ik voordat hij de deur kon openen. Hij draaide zich om, stil. Ik wil dat je blijft. Hij zuchtte hoorbaar, ging terug op de keukenstoel zitten en zweeg. Ik zette 2 koppen thee, want ik wist geen andere manier om de stilte te vullen. Uiteindelijk bleven we gewoon wie we waren. Adam vertelde over zijn oma en ik over het hotel van mijn ouders. We praten over alles, maar niet meer over wat er gebeurd was. Het voelde alsof we een afspraak hadden. Eerlijk zijn, maar zonder wreedheid. Toen het buiten donker werd, stak ik een kaars aan, omdat het licht ons warmer maakte. Adam pakte later mijn hand en ik liet hem. Ik was bang en vol hoop, en voor het eerst stoorde dat me niet. Die nacht sliep ik niet. Adam lag op mijn bank. Door het open raam hoorde ik de wind over de stad. 's Ochtends leek alles hetzelfde, maar toch was niets meer gelijk. Ik wist dat mijn weg nu 2 kanten had: dienen of samen met Adam leven. Ik stuurde mijn moeder een sms zonder uitleg of excuses. Het gaat goed met mij. Ik bleef tot laat wakker terwijl Adam opgerold op de bank sliep. Zijn adem was rustig en diep. Soms schokten zijn schouders alsof hij vocht met stille dromen. Misschien droomde hij hetzelfde als ik, alleen zonder namen. Ik keek hoe het licht in de kamer veranderde. De schaduwen groeiden en krompen op de muur bij elke wolk of zonnestraal. Ik dacht dat 1 sms aan mijn moeder genoeg was en dat ik nu opnieuw kon beginnen. Maar zo simpel was het niet. Ik kon mijn ouders niet ontlopen, zelfs niet in mijn dromen. Daar stond ik weer als kind in de gang, wachtend tot de stemmen naast de kamer zachter werden. Soms werden die stemmen nooit zachter, maar groeiden ze uit tot iets enorms dat alles verslond. Ik zette koffie en plaatste de kopjes zo stil mogelijk op tafel, alsof stilte woorden kon vasthouden. Adam wreef in zijn ogen en ging rechtop zitten. Hij keek me aan, alsof hij wist dat het vandaag erger was dan gisteren. We zeiden bijna niets. Ik vroeg hem of hij melk in de koffie wilde. Hij schudde zijn hoofd. Daarna zweeg ik lang, want ik wist niet hoe ik het gesprek moest sturen. Ik wilde vragen of hij zijn nachtmerries ook ziet als hij wakker is. Maar de woorden bleven steken in mijn keel. Hij zou vast ja hebben gezegd. Op een moment trok ik een wollen trui aan, hoewel de verwarming aanstond. Ik ging op het balkon zitten en staarde naar de binnentuin. Beneden rookte iemand een sigaret. Hij droeg een trainingspak en leek overal klaar mee. Voor hem hoefde deze ochtend alleen voorbij te gaan. Adam kwam naast mij zitten zonder te vragen of ik gezelschap wilde. Ik ademde de koude rook in, hoewel ik zelf niet rook. Ik wilde gewoon iets voelen
dat niet uit mijzelf kwam. Adam zei niets, maar zijn blik toonde dat hij mij begreep. Misschien was dat het grootste verschil met anderen. Hij vluchtte niet als het moeilijk werd. We bleven lang buiten tot mijn vingers gevoelloos waren. Terug in de kamer verzamelde ik moed en draaide me naar hem. Waarom heb je mij niet meteen verteld wat er gebeurd is? Ik merkte dat mijn stem trilde. Adam keek me aan alsof hij wist dat deze vraag komen zou. Het is niet zo eenvoudig, zei hij. Ben je eenmaal veroordeeld, dan blijf je het gezicht uit de krant. Mensen willen dat niet horen. Ze geloven toch wat ze al geloven. Ik zei, ik wil het weten van jou, niet van Daan of van internet. Adam haalde diep adem. Hij klemde zijn lippen op elkaar en keek naar de vloer, alsof hij woorden tussen de tegels zocht. Ik was 17. Ik was bang dat ik nooit ergens zou komen. Mijn ouders waren weg. Mijn oma was ziek en de jongens in de buurt waren harder dan ik ooit kon zijn. Toen gebeurde er iets. Hij stopte en ik wachtte. Hij ging verder. Een inbraak, niets groots, gewoon wat geld. Uiteindelijk was het niet eens genoeg voor de huur. Ik weet niet wat erger was. Gepakt worden of het proberen. Hij lachte zacht, zonder vreugde. Ik zei niets. Ik wist dat het verhaal nog niet klaar was. En toen was er Maria. Zij was mijn vriendin. We wilden vluchten naar een plek waar niemand ons vond. Uiteindelijk vertelde zij alles aan de politie, omdat haar angst groter was dan haar liefde. Ik kan het haar niet echt kwalijk nemen. Ik vroeg, heb je spijt? Ik wist dat dit een te grote vraag was voor één moment, maar ik moest hem stellen. Adam keek me recht aan. Ik weet niet of ik spijt heb van wat ik deed. Maar ik heb spijt dat mensen nu alleen dat in mij zien. Ik knikte. Die zin begreep ik beter dan hij kon weten. We zaten lang naast elkaar en zeiden niets. Ik wilde graag huilen, maar het lukte niet. Ik staarde naar het plafond en wenste dat iemand een schakelaar kon omzetten. Zo kon alles verdwijnen wat eerder was geweest. Niet alleen bij Adam, maar ook bij mij. 'S avonds ging de deurbel. Ik schrok, want ik verwachtte niemand. Adam verstijfde. Ik liep naar de deur en keek door het kijkgaatje. Mijn hart sloeg over. Mijn vader stond op de gang, in zijn jas, het gezicht als steen. Ik deed open en hij stapte gewoon binnen, alsof hij altijd recht had op mijn woning. Hij zag Adam en begreep meteen dat het de jongen van het feest was. Elise, zei hij zo zacht dat ik wist, nu wordt het erg. We moeten praten, met z'n drieën. Adam stond op en leek even kleiner, alsof hij weer 17 was. Mijn vader liet zich op een stoel vallen, alsof die hem beschermde. Daarna bekeek hij Adam zo koud dat ik zelf rilde. Ik heb gehoord dat u veroordeeld bent. Adam knikte. Er viel niets meer te verbergen. Mijn vader draaide zich naar mij. En dit is dus het soort man met wie jij omgaat. Na jouw opvoeding, na alles wat we voor je opofferden. Ik wist dat het nu vuil zou worden. Mijn vader zag het leven in winst of schaamte. Hij keek mij aan als een slechte investering die je snel afschrijft. Hij ademde hoorbaar, vouwde zijn handen en sprak tegen Adam, formeel alsof hij een werknemer ontsloeg. Ik zal eerlijk zijn, u was gênant op het feest. Niemand begreep waarom mijn dochter een... Hij trok een wenkbrauw op. Ex-gedetineerde moest tonen. Wilt u onze familie ruïneren? Adam zei niets. Ik voelde alles in mij samentrekken, maar ik kon niet bewegen. Mijn vader sprak zachter, maar de woorden sneden als messen. Ik heb een testament, Elise.
Alles wat jij ooit zou erven, kan ik binnen 5 minuten aan een dierenbeschermingsorganisatie schenken. Denk daaraan voordat je nog eens zo iemand meebrengt. Het voelde alsof een raket werd afgevuurd, maar ik bleef vreemd kalm, misschien omdat ik wist dat het altijd zo moest eindigen. Hij richtte zich weer tot Adam. Meneer Fisher, ik wil u even buiten spreken. Adam stond op. Ik wilde hem vasthouden, maar mijn arm kleefde aan de leuning. Ze gingen de gang op. Ik mocht niets horen, maar door de deur klonken stemmen gedempt. Blijf bij haar vandaan. Ik heb machtige vrienden. Ik kan alles boven tafel krijgen. Jij bent niet de eerste die denkt een oorlog met mijn familie te winnen. Adam zei niets. Ik hoorde alleen een zacht begrepen, daarna stilte. Toen Adam terugkwam, ontweek hij mijn blik. Ik wist dat hij nu zou gaan. En ik wist dat ik hem niet kon tegenhouden. Hij pakte zijn jas, trok die aan en liep langs mij. Geen zwaai, geen glimlach, hij liet mij zitten. Mijn vader bleef nog 1 tel in de gang staan en sloeg toen de deur hard dicht. Ik bleef alleen achter. De lucht leek zo dun dat ik dacht te stikken. Ik had mijn oude reflex kunnen volgen. Mijn ouders bellen, sorry zeggen, terugkrabbelen. Maar dat kon ik niet meer. Ik had te veel gezien en gezegd om nog terug te zwemmen. Ik zakte op de vloer, rug tegen de verwarming en wachtte tot iemand terugkwam. Maar niemand kwam. Ik stuurde Adam. Alles goed? Geen antwoord. Niet die avond, niet de volgende ochtend. Ik ging werken en deed alsof alles normaal was. Maar in mij zat een gat dat ik niet kon dichten. Ik schreef hem nog eens, dit keer een lang niets. Woorden over koffie, het weer, de lucht boven Amsterdam. Ook daarop geen reactie. Mijn moeder belde opnieuw. Ik nam niet op. Ik wist dat ze me nu wilde inpalmen, maar ik wilde niet weer zwak zijn. Een week later, toen ik bijna geen hoop meer had, lag er een brief in de bus. Kriebelig handschrift, geen afzender. Ik opende hem in het trappenhuis omdat ik het appartement niet haalde. Elise, het spijt me dat ik weg ben, maar je vader heeft gelijk. Ik ben niet wat jij nodig hebt. Ik wilde je iets geven buiten jouw wereld, maar ik herhaalde alleen mijn fouten. Ik hoop dat je iemand vindt die je verleden niet gebruikt als slagveld. Ik vergeet je nooit. Adam. Ik zakte op de treden, brief in de hand en liet de mensen passeren. Sommigen keken, anderen niet. Niemand stopte. Ik wist niet hoe het verder moest. Ik wist alleen dat ik zo niet meer wilde leven. Ik had voor het eerst iets verloren dat meer was dan status. Het was een gevoel. De volgende dagen deed ik alleen nog maar wat moest. Ik ging werken, sprak weinig, at nog minder. 'S Nachts lag ik wakker en keek naar het licht dat door de lamellen sloop. Ik dacht aan Adam, aan zijn woorden en aan alles wat nooit gezegd was. Het was na middernacht toen ik weer wakker werd omdat mijn mobiel zacht trilde. Het was een nummer dat ik niet kende. Ik aarzelde, nam toen op. Niemand sprak. Alleen zacht ademhalen aan de andere kant. Ik zei, hallo? Weer geen woord. Alleen, vaag, hakkelend ruisen, alsof iemand buiten in de wind stond. Toen werd de verbinding verbroken. Ik bleef nog lang in het donker zitten. Was het Adam? Of alleen een storing? Komt iets altijd terug, hoe ver ik het ook wegduw? Ik antwoordde niet, sliep niet, voelde niets. Na enkele dagen besloot ik naar Adams oma te gaan. Ze woonde in een oud huurhuis, beneden. Hij had het nummer nooit gegeven, maar ik vond het via zijn profiel online. Ik wist hoe gek het was, maar anders kreeg ik nooit antwoorden. De gang rook naar kool en wasmiddel. Ik klopte op de deur. Een klein, zilvergrijs vrouwtje opende, in een trui met bloemen.
Ze keek me aan, alsof ze mij verwachtte. U bent Elise, toch? Ik knikte, overrompeld, terwijl ze thee maakte die ik niet kon weigeren. In de kleine woonkamer rook het naar kamerplanten en vanillesuiker. Ze heette mevrouw Fischer, maar stond erop dat ik haar meteen oma noemde. Ze schoof mij de dampende beker toe. Adam heeft over u verteld. Veel goeds. Maar hij zei ook dat u weinig over hem weet. Ik verslikte me bijna. Heeft hij u gezegd waarom hij weg is? Ze glimlachte droevig, alsof ze me wilde strelen, maar haar handen bleven op tafel. Mijn kleinzoon heeft fouten gemaakt, ja. Maar hij is geen slecht mens. Hij denkt altijd aan wat anderen denken. Hij wilde nooit dat jij je minder zou voelen door iemand zoals hij. Haar stem was zacht, maar niet zwak. Ik wist niet wat ik moest zeggen. Ik staarde naar haar handen, naar de blauwe aderen en de fijne littekens. Ik weet alles van hem, ook dat met de gevangenis. Dat stond toen in alle kranten. Ze haalde haar schouders op. En weet je wat? Het was zelfs erger voordat dit allemaal gebeurde. Je weet niet hoe het is als je denkt dat je niets waard bent. Misschien wist ik het wel, maar ik durfde het niet toe te geven. Oma nam een slok thee en ging verder. Adams moeder was mijn dochter. Ze liet hem al vroeg alleen. Ze wreef met haar mouw over haar neus. Hij was altijd anders. Gevoelig, maar ook boos op de wereld. Ik probeerde alles goed te doen, maar zo'n jongen, die wil ooit zelf vechten. En dan, tja. Dan maakt hij de verkeerde keuzes. Ze keek me aan alsof ik dat moest begrijpen. Ik probeerde te knikken, maar mijn hoofd zat vol stemmen. Ik had naar Adam gekeken als naar een project. Iemand die ik kon redden om mij beter te voelen. Ze boog zich naar voren. Hij heeft u nooit verteld hoe zwaar die tijd was, hè? Ik schudde mijn hoofd. Oma glimlachte scheef. Hij had ooit vrienden, goede. Maar ze lieten hem vallen toen het moeilijk werd, zoals dat gaat. En toen hij vrij kwam, wilde niemand met hem te maken hebben. Alleen ik. Ik zei hem. Ooit komt er iemand die ziet dat hij meer is dan zijn fout. Ik slikte, mijn keel trilde. Ze schoof haar kopje weg en legde haar hand op de mijne. Haar huid voelde dun als papier. Stel je voor hoe het is als iedereen je aankijkt alsof je een dier bent of een besmettelijke ziekte hebt. Mijn ogen brandden. Ik had dit nooit gezien. In mijn wereld viel niemand echt, zeker niet zo diep. Fouten verdwenen met een glimlach of met geld. Elise. Ze sprak mijn naam uit alsof het nieuw was. Als je echt om hem geeft, luister dan naar je hart. Niet naar mensen die geen idee hebben wat angst is. Ik weet niet hoe lang we zo bleven zitten. Uiteindelijk omhelsde ik haar. Ze rook naar lavendel. Ik beloofde haar Adam te zoeken en ze knikte, alsof ze dat al wist. Toen ik weer op straat stond, was ik nog verwarder dan eerst. Ik liep over het trottoir zonder doel tot ik bij een kiosk stopte. Ik kocht een cola en een oud puzzelboekje, omdat ik iets moest vasthouden. Mijn telefoon trilde. Mijn moeder, voor de 20ste keer. Ik veegde de berichten weg. Ik wist wat ik moest doen. Ik moest Adam vinden. Niet omdat ik hem wilde redden, maar omdat ik voor het eerst begreep hoe je vecht voor iemand die niet zegt hoe hard hij je nodig heeft. Ik zocht hem op zijn vaste plek, bij de fontein in het park. De bank was leeg, maar er lag een briefje op de leuning. Met pen, schuin en haastig geschreven. Ben bij de rivier. Moet nadenken. Ik liep, bijna rende ik, de straat af, over het zebrapad, langs de snackkramen, tot aan de Amstel. Hij zat daar, voeten bijna in het water,
zo verdiept dat hij mij pas zag toen ik naast hem stond. Hij keek op. Zijn gezicht was niet dat van een krantenfoto, maar dat van iemand die te veel had gedragen. Ik ging naast hem zitten en we zwegen lang. Toen zei Adam: "Ik wilde dat jij iets beters kreeg. Iemand die niet steeds bang is alles te verliezen." Ik pakte zijn hand. "Ik ben bang dat ik niets voel, Adam. Dat ik eindig zoals mijn ouders. Dan probeer ik het liever met iemand die weet hoezeer het leven kan doen." Hij keek me aan alsof ik hem iets had gegeven. We bleven zitten tot het donker werd. In de verte klonk clubmuziek en de lichten op het water leken kleine beloften die niets hoeven waarmaken. Ik wist niet hoe het verder moest, maar voor het eerst wilde ik het weten. Diezelfde nacht schreef ik mijn moeder een mail, geen sms. Ik schreef dat ik mijn eigen keuzes ga maken, dat ik van Adam houd, dat ik niet meer op een lijst wil leven, maar in mijn eigen leven. Ze antwoordde nooit. Het was vreemd hoe het leven kan veranderen als je de moed hebt een deur te sluiten. Ik bleef in Amsterdam, maar slechts nog een paar maanden. Adam en ik vonden werk aan de Waddenzee, in een dorp dat niemand kent. Hij werkte in een kwekerij, ik in een boekwinkel. Het was geen leven uit glanzende tijdschriften, maar het voelde voor het eerst echt als het mijne. We woonden in een flat met zicht op het water. De eerste nachten sliep ik niet, omdat ik het geluid van de golven niet kende. Pas later begreep ik dat het geen reden tot angst was, maar iets dat blijft als alles verdwijnt. In het begin was Adam vaak op pad. Hij wandelde over het strand of zat uren op het balkon met een oude gitaar van de rommelmarkt. Soms speelde hij liedjes die ik niet kende en luisterde ik, ook als hij dacht dat ik sliep. Ik schreef mijn moeder soms, eerst mails, later brieven. Er kwam nooit antwoord. Misschien had ze alles echt aan het dierenasiel geschonken. Misschien was dat zelfs beter. Mijn vader belde nooit meer. Ik miste hen niet, behalve soms als het regende. En ik voelde dat een deel van mij nog in de gang stond te wachten op stemmen. Adam en ik spraken zelden over wat er was gebeurd. We hadden een stille afspraak. Alles wat pijn deed, mocht in het verleden blijven. We bouwden onze toekomst uit kleine dingen. We bakten brood, sorteerden boeken, zochten rare woorden in puzzels. Op een dag vroeg Adam: "Wil je kinderen?" Ik dacht altijd dat ik geen goede moeder zou zijn, maar de gedachte maakte me minder bang dan verwacht. Misschien omdat ik wist wat ik anders wilde doen. Wat ik nooit zou zeggen: "Je bent mij iets verplicht." Wat ik altijd zou zeggen: "Je bent genoeg." We besloten te trouwen. Niet groot, alleen voor ons twee. Ik bestelde mijn jurk online. Hij was te kort en te doorzichtig. Ik moest erom lachen. We trouwden blootsvoets op het strand. De ambtenaar kwam uit het dorp verderop. Adam droeg een kringlooppak. Er was geen taart, alleen verse broodjes en koffie uit thermobekers. Het was de beste dag ooit. Soms dacht ik aan Daan, hoe hij me nu zou zien. Blij, maar zonder glans. Misschien zou hij lachen, misschien huilen. Het kon me niet schelen. Ik dacht aan mijn moeder en haar onbeantwoorde brieven. Dat hoofdstuk was klaar. Ik had haar graag brood aangeboden, om te tonen hoe weinig nodig is om vol te raken. Maar er zou altijd een muur blijven. Adam was de beste mens die ik ken. Niet perfect, wel echt. Op piekerdagen pakte hij mijn hand en vroeg: "Denk je dat er leven na dit is?" Ik zei: "Geen idee, maar ik hoop dat het zo rustig is als nu." In de winter was de zee ruw.
De lucht rook naar zout en houtvuur. We wandelden lang en zwegen vaak uren. Ik leerde dat liefde niet luid hoeft te zijn. Ze klonk als het tikken van de oude keukenklok, altijd aanwezig. Mijn hart bonsde het hardst toen ik Adam mijn angst vertelde om ooit terug te keren naar de wereld van mijn ouders. Hij omhelsde mij. Zijn handen trilden licht. Dat was genoeg. We kregen later een dochter. Ze had Adams bruine ogen en mijn koppigheid. Ik noemde haar Anna, naar een boekfiguur. Geen grootouder kwam ooit langs. Het stoorde me niet. We bouwden ons eigen thuis, zonder erfenis, alleen met wat we hadden. Ik werd steeds meer wie ik wilde zijn. De oude angst verdween langzaam. Elke dag schreef ik. Ik luisterde naar mijn hart. Dat was goed. Soms dacht ik hoe mijn moeder dit leven zou zien. Zij zou het niet begrijpen. Dat is oké. Ik besef nu, niet elk verhaal heeft een happy end nodig. Sommige hebben alleen een eerlijke start nodig. Zou ik het opnieuw doen? Ik weet het niet. Maar mijn hart koos juist. Ik heb geleerd, vertrouw je hart. Altijd.